Live is het beste. En als je bent zou ik zeggen, laten we eens gaan kijken wat deze Brabantse machine gaat doen. Waar neem anders ook een van de grootste initiatiefleiders achter is. En die we ook al regelmatig in het Europese op de box zitten. We gaan naar de dame kijken. Karin Hendricks. Bad Boys Toy. Jawel, we hebben elkaar een Hendricks. Het leek in het begin een klein beetje moeilijk te gaan en toch pakt hij die dikke 280, die rond die 40 meter en effect, die 100 meter ineens gestreept. Daar staat hij! En ik hoop dat we tevreden blik kunnen krijgen van dit team of het goed gedaan is. Ja, het is altijd voorzichtigheid geboden, maar hij staat er hoor, die voetbal. Geweldig! Het is hier nou horen een keer gelukt. En dat is prachtig om te noemen. En ook voor de competitie natuurlijk. Ja, want nu staat die voetbal daar en eens kijken van hoe het verder in de klasse gaat. Want er zitten er nog veel meer in, dames en heren, waar we wat vermogen gaan verwachten. Die ook met gemengde gevoelens tot ook hier gekomen zijn. René die spoelt zich ook even naar voren voor 7 te gaan kijken. Dat is een man die ook naast zijn collega's of naast de andere teamleden enorm veel uren sleutelen aan die machine. En die natuurlijk anderen blij zijn als dat is zo'n runnetje zo.